Welkom bij hierdie YouTube kanaal. Vandagse video is een nauwkeurig geselecteerde mengsel van video's van ongelooflijke modellen van Instagram. In hierdie video gesels ons oor hoe vrouwen deur modemodellen op sociale media bemachtig word. Sociale media het een ruimte gebied waar modemodellen vrouwen kan inspireren deur dagelijks modieuse uitrustings te vertoon. Baie vrouwen in die modebedrijf het een handelsmerke gebouw rondom die idee om ander vrouwen te bemachtig. Mode kan ook gebruik worden om vrouwen van alle ouderdomme, rassen en economische achtergronden politisch te inspireren en te bemachtig. Mode is een uitdrukking van wie ons is. Wat er uitrustings jy ook al kies om te dra, sê baie oor jou persoonlijke stijl en voorkere. Het is een manier van uitdrukking, maar ook een krachtige sleutel tot verandering. Om vrouwen deur mode te bemachtig, is iets sterks en moontliks. Mode weerspeel ook een weergave van jouself wat jy wil hê die wereld moet zien. Dit beklemtoon individualiteit en laat jou toe om jouself uit te druk zonder die behoefte aan woorde. Elke vrou het een unieke manier om naar die wereld te kijken, en dit wordt weerspeel in wat zij dra. Elke vrou se weergave van bemachtiging is anders. Sommige vrouwen verkies om beskeie kleren te dra, terwijl andere vrouwen verkies om meer onthullende kleren te dra. Een manier waarop modehandelsmerke wat rondom die bemachtiging van vrouwen gebouwd is, wil doelwit kan bereik, is om inclusief te wees vir vrouwen van alle ouderdomme en liggaamsoorte. Dit kan betekenen dat grootes van petit tot plus grootte aangebied wordt en daardie grootes meer toegankelijk gemaakt wordt voor die vrouwen wat dit koop. Elke vrou het een ander manier om bemachtigd te voel deur mode. Factore soos economische status en ras het een groot invloed op die idee van vrouwenbemachtiging. Dankie dat je weer eens bij ons op hierdie kanaal aangesluit het. As jy die video geniet het, moenie vergeet om op die kanaal in te teken nie.